Maar dat je altijd heel erg snel wil gaan en dan kom je er ik net. Dus het zal soms even wat weergewurmd. Je ziet van Hannes Carion. Hannes Carion, kan hij dan voorbij die jongetje Fjouwer Jonker? Ja, dat slaat het. Ja, nou, dit hier even nodig, Hannes. Uitstekend niet. Ik ken die nog vorig jaar een FK is natuurlijk mogelijk. Je komt ziet de hè. Komt er ietsjes leven in de zak, krijgt wel een tiert op de kleur, krijgt zeker de tiert, maar die uitsprong, nou, dit zit er nog in volgens mij. Daar weer koeltjes voor Heertingen. Je komt naar het Brossen, gewoon op de vloer, zet er op van een wending. En de stap zit in door, de stap zit heel erg door. En dan die top en dan de roer zo, en die dikke roer in. Ja, Mark Brosma, ja. En dit is dan een echte winnaar inderdaad, want ik hebben we wel eens een rondwinnaar Brosma van je. Ik maak er wel drinken dat is hij daar aan de grond komt. Jan Perenota, die hij hier Frederik Kramer voorbij. Ja, zeker. En dit dat maar moeilijk wezen. Maar het kan, hè? Maar het kan wel. Buiten op de klimmen komt over in de stad. Zo, dit is weer een sprong. We hebben weer even op zitten te wachten. Uitstekend hier voor Mark van der Wal. Maar hoe kom ik eruit? Voorheen. En hier komt Wietsenauta. Hij wint voor de 4e keer aangekoren. Dat is knap. En dat die kan ik voorbij de centimeter. En dat die Jan applaus. Wietsenauta wint bij de jongens. De 4e wedstrijd. Achter elkaar. Want er is net hier nog een half keertje qua tientje bij. Maar ja, de top zit er nog steeds op. En dus hij voorbij de 5e meter. Nog een klimslag erbij. Dan de roer in. Nou, bij jou een applaus, want ze wint. Hier is Sigrid Bokma. En links nog Delta zetten. Prima dier. Kunnen we in. Oh, ze hebben de deel alweer. Ja. En voor het eerst in haar leven voorbij de 5e meter.